Oké, welkom allemaal bij de allereerste aflevering van de podcast van Ghostbusters Dutch Division. Ik ben André. En ik ben Mark. En samen zijn wij Bassie. Ja, ik moet dat even... Ja, nee, dat was een geintje dat we de hele dag al hebben lopen te maken. Dus vandaar. Wij zijn de voorbereidingen. En we hadden ons er zo op voorbereid, hè. En dan maak je het niet eens af. Oké, nou, wij hebben dus, wij hadden vandaag eigenlijk het briljante idee opgepakt om ook maar eens te gaan podcasten. We waren vanmiddag aan het kletsen over van alles en nog wat. En ineens zo van, joh, waarom nemen we dit niet op? Want we doen dit wekelijks bijna wel een uur vol lullen over Ghostbusters. En het is veel te leuk om niet te delen. Toch? En we hebben gewoon een soort Jensen en Jan Paparazzi nodig in de Ghostbusters wereld. Zo is het ook. Ja, dat een soort Mattie en Wietse. Daarom. En Bassie Nadriaan. En Bassie Nadriaan. Dan mogen de luisteraars straks wel bepalen wie is. Dat laat ik aan hun over. Het leek ons gewoon heel leuk om te doen. Het is iets geeky. Het is bijna... Ik wou bijna zeggen dat we bijna achterlopen, omdat we... Nou ja, iedereen doet wel al een podcast. Ik krijg wekelijks zoveel van die dingen voorbij voorgeschoteld. Dat ik denk van, joh, wij zijn bijna niet meer hip. Is dat nog een woord eigenlijk? Hip? Ja, volgens mij wel. om het niet te doen. Dus vandaar, ja, toch maar een podcast. Ook wij moeten met de tijd mee. Wij moeten met onze tijd mee. We komen er niet ontkomen en niet aan. Nee, we komen er niet onderuit. Nou goed, Ghostbusters Dutch Division, ja, jullie kennen het, want ja, anders luisteren jullie er niet naar. Anders wist je ons er niet te vinden. Hey Martijn, waar gaat het eigenlijk over? Waar gaat het eigenlijk over? Nou, het gaat over Ghostbusters. Mark en ik, wij spreken elkaar veel door de week. En eigenlijk altijd is het onderwerp weer Ghostbusters, dus dan, laten we dan gewoon dat eens gaan doen. De Ghostbusters Dutch Division is natuurlijk een Nederlandse Ghostbusters fangroep. Zijn we een kostuumvereniging? Zijn we een kostuumgroep? Absoluut niet, ja? Volgens mij. Nee. Nee, volgens mij ook niet. Nee. Nee, we zijn geen kostuumgroep. We willen ook niet zo te boek staan. Dat vinden we ik vind het altijd heel erg afschrikken. Als je dan bepaalde... wij zijn een kostuumgroep. Dan denk je, oké, dus... Alleen maar daarvoor. En wij zijn wel meer. We zijn een groepje fans, liefhebbers. Die dus in den landen, maar ook eigenlijk wel in het buitenland. Wij organiseren ook geen evenementen van verkleedpartijtjes of zo. Nee, precies. Nee, ook dat niet. Nee, daarom, nee, precies. Nou, maar ik zeg net, we gaan ook best wel vaak nog een keer de grens over. Hè. We zijn nog wel eens een keer in België. We zijn nog wel eens een keer in Duitsland. En je beleeft dingen. Je krijgt dingen mee. En Ghostbusters is nog steeds 35 jaar na dato een hot item, blijkt wel. Ja. Dus ja, vandaar de podcast, vandaar de fangroep, vandaar ook de kostuums of de outfits, de gear. Ja, en in de landen zijn we eigenlijk altijd wel evenementen te vinden. De Dutch Comic Con, de andere Comic-Cons, kleinere evenementen, liefdadigheid, al dat soort dingen. Ja, het leek ons gewoon leuk om dat dan systematisch toch eens in podcast met jullie te gaan delen. Nou, dus vandaar. En het meeste zoek je op, maar soms komt het ook naar je toe. Soms komt het ook naar je toe. Ja. Nou, het is misschien niet hier de plek om het te bespreken, maar ik heb echt weer een stuk of wat nieuwe aanmeldingen en verzoeken gekregen. Dus het loopt nog steeds lekker. Dat loopt nog steeds lekker. En dan niet alleen evenementen, maar ook charities, hè? Dus voor goede doelen en zo. Ja, dat zegt er ook. En kinderfeestjes. Bij. Kinderfeestjes, ja. Het is gewoon echt van alles en nog wat. En ik vind het gewoon ook heel leuk om te doen. Dus, Yuppie Larva, hè? Ja, Young Yuppie Larva. wij wouden dan, het is ons doel. Wat is ons doel, Mark? Ja, om mensen te informeren. In ieder geval de mensen op de hoogte te houden met wat er binnenkomt aan Ghostbusters. En we hebben deze uitzending behoorlijk wat te vertellen. Ik hoop het. Ik hoop dat mijn accu's het volhouden. We hebben een weekend achter de rug dat we denken van, jongen. Ja. Ik ben gewoon moe. Fasten your seatbelts. Hold on to your butts. Ja, nou ja, goed. Laten we dan maar gelijk... Het onderwerp van deze week is wel GB FanFest. Absoluut. Culver City. Wat een feest. En we vonden het geweldig.
Alleen we zijn niet geweest. We hebben mooi weer gehad. Ja. En het zag er fantastisch uit. Het was niet eens druk. Het was niet eens druk. We konden overal gelijk doorlopen. We hadden eigenlijk alles op de eerste rij konden we bekijken. Oh, lul, we zijn niet eens geweest, man. Achter ons toetsenbord weliswaar. Maar... Ja, toen het aangekondigd werd. Ik weet nog, toen ik was op Tenerife, toen op vakantie. Ja. En toen kwamen die aanbiedingen. Hij is aangekondigd op de precies een jaar geleden. Hè? Dus 8 juni 2018 is aangekondigd door Den Haag. Toen is hij aangekondigd, de 34e jubileum van Ghostbusters. Dat ze dan een jaar erop een Ghostbusters fanfest zouden gaan doen. Wat viel het tegen dat we vorig jaar eigenlijk helemaal niks hadden. Ja, het enige wat ze hadden was de aankondiging van het fest. Is dat zo? Ja. Ja, er kwamen wat merch bij, maar je verwacht op zo'n dag verwacht je toch wel meer dan een nieuwe Playmobil set of een nieuwe Diamond Select Toys. Weet je wel, dat konden we allemaal al, daar heb je geen glazen bol voor nodig. Nou, dat waren eigenlijk waren alle aankondigingen verder, nu je het zegt, waren dingen die ik al wist. Dat bedoel ik. Ik wist het al. Ik had al zoiets van, dit ken ik. Ik wist wel dat er Diamond Select figures gingen komen. En iedereen was zo in de veronderstelling van, en nu komt er een nieuwe film. Ja, nou, ik weet nog, en dit is geen lash naar Sony, dat ik vorig jaar dus dat mailtje kreeg van, gaan jullie nog iets doen voor de 34e anniversary van Ghostbusters, want we willen jullie graag weer daarvoor inzetten. Dat ik echt iets zag van, nu gaat het komen. En toen was de dag daar. En dat ik echt zoiets had van, zo bijzonder was het nou ook weer niet. Ik bedoel, naast de GB Fanfest, wat wel echt wel tof was natuurlijk. Ja. Had je die aankondiging van wat merchandise. En dat Ghostbusters in concert. Dat werd ook nog aangekondigd. Dat klopt, ja. En ik hoor Dan dat nog zo zeggen. All over the world. All over the world. Nou, ze zijn Amerika nog niet uit geweest volgens mij hoor. Ja, één keer naar Liverpool, meen ik of zo. Maar dat moet nog toch in november volgens mij. Oké. Okay. Was dat in november? Oh, dat moet nog. Volgens mij moest dat nog komen. Oh, dan zijn ze Amerika dus nog niet uit geweest. En ja, inderdaad ook. Dus dat viel best tegen. Kijk, en dan... inderdaad, toen ik dan op Tenerife was... Toen hadden we dus die aankondiging van GB Fanfest dat ze die prijzen bekend gingen. Nee, niet die prijzen. Dan kon je die $100... Nee, die kwamen later. Ja, dan kon je die $100 betalen. En dan had je dus priority access als je de kaarten ging uitzoeken. Ja. Dus ik heb jou toen nog gebeld. Of we hebben geskyped. Of dat hebben we toen gedaan. Of via Messenger. Van laat dat maar doen. Nou, de man €100 inleggen. Of $100 inleggen. Hop, betalen. Wij hadden priority seating. We konden dan als eerste naar binnen. We konden het eerste de kaartjes uitzoeken. En wat is het eerste wat je doet? Delen op Facebook. Yes! We gaan naar Ghostbusters Fanfest. Wij gaan gewoon. Nou ja, echt iedereen ook van... Oh, wat cool dat jullie gaan. Ja, ik kreeg echt heel veel reacties. Toen van, ik had wel verwacht dat jij, Mark en jij wel zouden gaan. Of jij en Mark wel zouden gaan. Ja, nee, ik had niet anders verwacht. En ik zo, ik ook niet. Natuurlijk niet. Hallo, GB Fanfest. Daar hoor ik bij te zijn. Ja, en toen begonnen die maanden van wachten. En eerst ben je nog wel heel enthousiast. Van, gaaf man, we gaan naar Amerika. Oké, kalm aan met je geld. Want ik moet toch wel wat sparen. Absoluut. Je weet absoluut niet op dat moment wat je op zo'n fest kan verwachten. En mij persoonlijk, en ik denk dat ik ook namens jou kan spreken. Alles wat ze daar te koop aanbieden, dat wil je hebben. Neem ik mee. Ja, dat we gaan mee. Je gaat met een lege koffer heen. Ja. En met een volle koffer terug. Ja, ik ga gewoon ik denk dat ik gewoon maar in overal al in het vliegtuig ga zitten. Dan hoef ik ook geen spijkerbroek mee te nemen. Dan kan ik ook wel zo weer terug. Ik zou dat niet doen. Scheelt kofferruimte. Alleen een schone onderbroek mee, meer niet. Ja, is het overwegen waard? Ja. Is het... En toen kreeg ik van jou een berichtje van, deze week worden de prijzen bekendgemaakt. Oh ja. Ja, en toen ik die zag... Ja, ik was nog niet gelijk oud. Ik had wel zoiets van, wat is het duur. Maar ik was nog niet gelijk oud. Maar ik zag wel, het goedkoopste pakket toen was $500, meen ik. $500, ja. 500.000.
En 1500, daar kon je uit kiezen. Ja, 500, 1000 inderdaad en 1500, ja. En hoe meer je kocht, hoe duurder, hoe meer je had. En ik vond die van 1000 vond ik echt heel belachelijk. Dan had je dan alleen de handtekening of de foto's van de voice cast van de Real Ghostbusters. Ik denk, ja, oké, maar dat is nou net... Ja, is wel tof. Maar ja, daarvoor ga ik die naar Californië. Je wil ook de main characters erbij en de mensen die achter de schermen het meest betrokken zijn geweest. Ja, daarom. Dat wou ik echt heel graag. Dus ik had echt zoiets van... Nou ja, laten we... Ik ben toen heel eerlijk... We hielden er rekening mee gezien de prijzen van... Nou, ik denk... Want ik kan nog herinneren dat Rick Moranis een keertje op een evenement was... en ook $100-$800 vroeg voor een handtekening. Ik weet niet... Dat heb ik ergens gehoord. Ik heb het officieel niet... Dat weet ik. Maar dan zou ik denken met dit soort prijzen dat Rick Moranis zou komen. Ja. Sigourney Weaver en waarschijnlijk Bill Murray. Ja, maar nee, die kwamen niet. Ja, inderdaad, Bill, en dat van wat jij zegt van Rick Moranis, dat was in Texas op zo'n con, is hij eenmalig opgekomen. Ineens was hij weer in beeld. Ja, was hij op een evenement. Dat was hij weer. Ja, ik was nog niet gelijk dat ik zei, ik ga niet. Ik ben toen naar huis gegaan, ik heb het thuis overlegd, wil je op me luisteren? Dit gaat me €1500 kosten. En toen dacht mijn vriendin van, met vlucht en zo valt dat best mee. Nee, dit is het intreekaartje. Ja. En toen trok zij wel even wit weg en ze keek me aan ze van, joh, wat? Ja, dat te bedenken inderdaad dat je de vlucht, laten we gelijk maximaal, totaal, de reis naar het vliegveld. Ja. De vliegkosten zelf, het eten en drinken onderweg. De reis van het vliegveld in Amerika naar je plaats van bestemming van het hotel. Ja. Noem het allemaal maar op. Nou, dan moet je maar de eerste dag zien te vermaken daar. Ja. Kost ook geld. Dan zouden we de eerste die vrijdagavond zouden we dan die screening hebben met z'n allen. Ja. En dan pas gaat eigenlijk de ticket in. Vanaf het moment dat je dus echt daar binnenkomt bij die Globe Cinema. Globe Theater was het volgens mij. Globe Theater, ja. Dan pas. En ik heb toen... Jij haakte toen wel eigenlijk wel vrij vlot af. Hè? Van, oh, nee, dat wordt me echt te machtig. Ja. Ja, absoluut. Ik weet niet. Misschien leg het aan mij hoor. Maar die prijzen die ze daar rekenen en die prijzen die ze hier rekenen... Kijk, ik dacht dat wij in een duur land leven. Ja. Maar volgens mij denken zij dat wij allemaal miljonairs zijn of zo. Ik heb geen idee. Ik heb het toen nog wel even laten gaan. Ik heb toen nog overwogen om... Ja, weet je wat, dan neem ik een goedkope pakket. Ja. Yeah. Maar toen dacht ik bij mezelf, ja, ik ken mezelf als ik daar ben. En daar volgens mij leven je dan ook alleen maar in. Het is net als een pakket hier kopen. Het grootste pakket is uiteindelijk ook het goedkoopst. Ja. Hoe minder je van het pakket koopt, hoe duurder je eigenlijk uit bent. Ja. En dat geldt met dit ook. Ze kwamen op een gegeven moment, Wizard World kwam op een gegeven moment met entreekaarten die $150 kosten. Dat was na kritiek van de fans, of in ieder geval de bezoekers, van hoe halen jullie het in de hoofd om zulke prijzen te vragen? Ja. Toen hebben zij dat erin gelast. Er waren wel x-aantal kaarten, hè, dus het waren wel gelimiteerde, dus je moest er wel snel bij zijn. Maar zelfs als je dat zou kopen, dan ben je eigenlijk alleen maar binnen of zo. Dan ben je door de poort. Dan ben je door de poort. Ben je door de poort en dan? En dan, ja. En dat zeg ik. Ik ken mezelf. Dan ga je meedoen aan activiteiten. Dat zat dan ook nog in die prijs. Maar dan komen de handtekeningen. Dan komen de merchies, waar moest je nog meer waarschijnlijk allemaal voor betalen? Er waren nog een paar... Handtekeningen, foto's, merchandise en panels had je dan priority seating. Als je die hele dure nam, volgens mij. En dan zat je dus vooraan. Ja. Nou, dan was je volgens mij in totaal meer kwijt dan een €1500 in één klap betalen. Ja, dus daar ging het bij mij een beetje van... Oké, ik kan het wel minder doen. Maar ik weet dat ik dan omgekeerd, als ik daar ben, het dubbel weer uitgeef. Dus toen heb ik nog wel even gedubt. En toen zei mijn vriendin van, joh, slaap er even een nachtje of twee over. Het kan altijd nog.
En toen kwam eigenlijk die shitstorm op internet, hè, dat heel veel mensen zeiden van, ik heb mijn geld teruggevraagd. Ja. Mijn deposit. Ja, er waren heel veel mensen die het belachelijk vonden. En gelukkig eigenlijk ook maar, hoor. Want het is ook gewoon belachelijk, Dre. Laat ze eerlijk wezen. Als je er, ja, nu ik er in hindsight, hè, retrospect op terugkijk, denk ik echt van, jongen, wat een... We hebben net naar de beelden zitten kijken en we gaan zo meteen erop terugkomen wat we allemaal gezien hebben. Maar onderaan de streep is het toch echt, ik weet het niet. Ik vind veel geld. Het is heel veel geld. Het is heel veel geld. Ik vind het altijd een beetje, ik hoor heel veel mensen dan het roepen van, ja, maar het is een once in a lifetime experience. En dan denk ik, maar voor sommigen. Voor sommigen wel. Ja, maar voor mij niet meer. Kijk, want ik ben daar heel nuchter in. Ik wil waar voor mijn geld. Wie niet? en ik kijk daar dan. Jij niet. Nee, maar als ik zie, dan komt Dan Aykroyd, heb ik al ontmoet. Er komt een Ernie Hudson, heb ik al ontmoet. Er komt Bill Murray, komt niet. Maar die heb ik al ontmoet. Robin Shelby. Heb ik een handtekening van, heb ik mee gebeld en gesproken. Dus ja, weet je, dat is ook al niet meer zo heel dringend. Ja. Jennifer Runyon hebben we vorig jaar in Offenburg ontmoet. Timothy Cathart hebben we daar ontmoet. Hè, voor degene die even wat minder daarin thuis zijn. Jennifer Runyon is de student. Ook dezelfde naam in de film. Jennifer uit Ghostbusters, hè, dat studentenmeisje. Peter Venkman wilde met haar op date. Ja, die. Hè, it is a star. En Timothy Cathart, dat is die uit het concertgebouw loopt met Dana, ook in Ghostbusters 1. En dan Venkman zegt, who's the stiff? Dus, dat zijn dan niet per se de topgasten. Dat je van, zo, die hadden een grote rol, of die zeiden veel. Maar ja, je hebt ze wel ontmoet. En ze waren dus ook op dat GB Fanfest. En deze afweging, dat maakte voor mij dat ik op een gegeven moment zei van, ik ga niet helemaal naar Californië met het vliegtuig om als eerste die beelden te zien. We leven in een digitaal tijdperk. Dat staat binnen een dag online. Ja. Hè? Dus daarvoor. En wat blijkt, het staat nu al online. Het staat nu al online. Ja, ik weliswaar zag... on screen. Maar... Nou, je hebt het gezien. En ik weet je, en ik vind het ook een beetje. Ja, dat is het me gewoon niet waard. Ik bedoel, dat zijn dingen. Als wij over Ghostbusters praten, over mooie ervaringen, hè, we hebben het over onze reis naar Dan Aykroyd, onze ontmoeting met Ernie Hudson, of die helse rit naar Wolfsburg, naar Bill Murray, dat gekloot naar Offenburg met die kippen. Dat was trouwens de reis naar Jennifer Runyon en Coulthard. Cathart. Ja, dat was... maar dat zijn dingen, daar heb ik het over. En daar hebben we het steeds weer over. Omdat het zulke prachtige herinneringen zijn. Maar ik heb nooit met jou over. Weet je, de eerste keer dat we de soundtrack hebben geluisterd. Of de eerste keer dat ik de nieuwe score van Ghostbusters heb gehoord. Nou, kan ik mij herinneren dat wij straks, 's avonds laat, de nieuwe première van Ghostbusters Answer the Call hebben zitten kijken samen online. Dat wel. Diep in de nacht. Ja. Dat wel. Kan ik me nog als de dag van gisteren herinneren, meneer. Ja, maar dat zie ik dan... Maar daar gingen we ook echt voor zitten. En dat was echt voor zitten. Nee, maar volgens mij is dat ook wel te rekenen in hetzelfde vakje als die jongens ontmoeten, vind ik eigenlijk. Ja, dit een keer beleven. Met zo'n stap. Ja, want toen Ghostbusters uitkwam, Ghostbusters in 84, was ik 8 jaar. Dus ik was me er wel bewust van. Ik zag het in een... tijdschrift en toen naar de bioscoop en enzovoort. Maar ik was me er wel bewust van. Ghostbusters 2 was ik me bewuster van. Maar toen met Answer the Call, ja, dat was eigenlijk na 28 jaar, was er eindelijk weer iets nieuws. Echt nieuws, weet je wel. Dus niet een zoveelste comicboek variant of... Ze hebben het geprobeerd met de Extreme Ghostbusters. Ja, wat ik best wel heb. Is niet ik vond het fantastisch, maar het is niet doorgekomen, hoor. Ik vond het tof, maar ik denk dat ook komt omdat ik denk dat ik daarin gegroeid ben. Ik ben met Ghostbusters opgegroeid als klein jochie. Ik was 8, zeg ik al. En met Extreme Ghostbusters was ik ook op die leeftijd dat ik dat soort tekenfilms die wat donkerder, wat rauwer, wat enger waren, ook gewoon veel, veel mooier vond.
Ik keek daar heel graag naar Extreme Ghostbusters. Ja, kijk, even kijken. Extreme Ghostbusters werd uitgezonden door Fox Kids, meen ik uit mijn hoofd. Of ja. Disney Channel. Nee, Disney Channel kwam later. Later bij de Disney. Fox Kids kwam er mee in Nederland. In Nederland. Ik weet nog, dat was in die tijd van de Powerpuff Girls. En noem er nog eens een paar. Two Stupid Dogs. Over die cartoon. Ik heb nu even die Cartoon Network gasten, noem ik even op. Maar Shin Chan en zo. En wie had je nog meer? Doug. Ook met dat soort tekenfilms. Dat was in dat tijdperk. Oh, die Two Stupid Dogs. Two Stupid Dogs. Ken je die niet? Jazeker. Ja, ik ken Two Stupid Dogs wel. Wat denk jij? Wat zo, ja. Dan is het How Cute. But it's wrong! But it's wrong! Ja. Die. Oké, okay. Yeah. We hebben beeld. Ja, toen was ik al wat ouder. Ja, toen was ik inderdaad wel al 19, 20, denk ik. En ja, toen keek ik nog naar cartoons. Ik vond het echt fantastisch. En ik vond toen de Extreme Ghostbusters uitkwamen, vond ik dat ook heel erg tof. En ik had echt gehoopt dat het langer stand zou houden. Ja. Maar goed. Het is bij één seizoen gebleven, helaas. Ja, en daarna was het heel lang stil. En toen kwam Enter the Call. Dus ja, toen dat eenmaal kwam en ik daar ook enthousiast voor was geworden, want dat was ik in het begin ook niet, toen dacht ik, oké, ik blijf daar wel voor op. Ja. Maar goed, nogmaals, ik zie dan... Dat zijn herinneringen, omdat ze zo uniek zijn. Daar heb je zo lang op gewacht. Maar zo'n GB Fanfest, ja, weet je, dat zijn... Het is in principe gewoon... Voor mij, zoals ik het heb gezien, een conventie met Ghostbusters. En dat is wel mijn droom. Ik bedoel, ik heb tot 2 keer toe het geprobeerd, maar... Hier in Nederland. Maar... Mag ik heel eerlijk zijn? Jij hebt het als een conventie gezien. Ik zag het een beetje als een tuinfeestje. Oh, maar ja. Dat kan misschien zijn omdat ik niet alles heb gezien. Het speelde zich. De locatie was al de parkeerplaats van de Sony Studios. Ja, volgens mij ook. Ja. Hè? Dat is waarschijnlijk ook logisch. Want dat is ook de plek waarbij je ook zoveel bezoekers kan ontvangen. Hè, dat is de parkeerplaats. Dus, en als je parkeerplaats zo is ingericht dat je dat kan afsluiten en prima, lekker doen. En lekker buiten, het was fantastisch weer wat ik had gezien. Maar ik had wel het idee van, het lijkt wel een tuinfeest. Ja, hoe leg ik het uit? Ja, allemaal partytenten. Ja, dat hè. Partytenten en heel veel, ja, allemaal bloemen, overal bloemen. Het leek de Keukenhof wel. Ja. Echt serieus. En ja, ik denk, ja, fantastisch mooi, maar even kijken of je wel, ik wilde Ectoplasma, wilde niks zien, ik wil eigenlijk, hij stond er wel hoor, die hele grote steepaft, maar ja. Die stond buiten het terrein. Zet hem gewoon lekker erop, man, zet hem op het terrein, je wil hem in principe altijd kunnen zien. Ja, ja dat was het ook niet en het was een beetje, ja, het waren gigantische studiogebouwen. Ja. Waarvan ik op een gegeven moment ook dacht van, nou, volgens mij na 6 uur komen die muren op je af. Ja. Ik weet niet, maar dat was een beetje... Ik vond het heel kil. Killig, ja. Was wel trouwens overal Ghostbusters, hè? Ja, het was... Dus het was absoluut onze plek geweest. Laten we dat voorop stellen, hè? Ik was wel... ik had dat vrijdag, want vrijdag toen... Ik volg dan een beetje dat op internet. Ja, heb jij natuurlijk ook gedaan. Ja. En dan zie je s'avonds dat die jongens daar aankomen bij de bioscoop. En dat ze dan met elkaar eerst nog naar de Sedgwick zijn geweest. Ja. En daar elkaar al ontmoet hebben allemaal. En dat is mooi. Foto's en met Massimo, weet je wel, die hoe heet die jongen uit Italië? GB Max. GB Max. En Andrew uit Australië, die was erbij. En David Tonnell. De jongens van de Hong Kong Ghostbusters. De Hong Kong Ghostbusters, Geisterjäger waren er. Oh ja, wat tof dat die er allemaal zijn. Toen had ik wel even dat momentje van, ah fuck, ik had hierbij willen zijn. Ik had hier echt wel, ik heb toen besloop mij een beetje het gevoel van, ik heb iets heel doms gedaan, ik had moeten gaan. Ik heb echt iets heel doms gedaan. En toen zag je dat interieur van die bioscoop. En dan Dan die opkomt. En William Atherton, Ernie Hudson. Die ik er trouwens best wel slecht zag uitzien. Welke bedoel je? Dan Aykroyd. Ja. Hij was
Ik weet niet, er was een moment dat hij zijn papiertje uit zijn hand liet vallen. Ja. Kijk, en als ik mijn Ghostbusters gear aan heb en ik ben helemaal full geared, dan kan ik ook niet bukken. Maar hij was gewoon in zijn eigen kleding en als zichzelf, maar ik kreeg gewoon pijn als ik naar hem keek hoe hij het papiertje van de grond raapte. Heb je dat gezien? Ja, heb ik gezien. Ja, nou, dat had ik dus ook een beetje toen ik oké, dat... En hij is niet de jongste meer, maar... Hij staat ook niet lekker op zijn benen. Hij staat een beetje alsof hij ongelooflijke pijn in zijn rug heeft. Ja, hij is krom. Ja. Ja, dat... Hij staat geforceerd, hij loopt geforceerd. Als jij nagaat dat Ernie Hudson dus ouder is... Ja. En die liep er echt nog zo kriek over als ik weet niet wat. Ja, die stond er hartstikke fris bij. Die stond er hartstikke fris bij. Maar goed, toen ik dat dus zag... Van Dan en William Atherton, Ernie Hudson en dat dan Jason en Ivan Reitman. Ja. Toen had ik echt even zo'n momentje waarvan ik dacht, oh, ik had moeten blijven, ik had wel moeten gaan. Ze gingen de film kijken met elkaar. Ja. Okay, ja, goed, die film kijken kun je altijd, die film kun je dromen. Daar gaat het niet om, maar met een zaal vol met mensen die dat allemaal... Ja, die ambiance, de sfeer, ja. Fantastisch, dat zou echt onze screening toen hier zijn, maar dan keer 100. Ja. Ja, toen ben ik echt even gaan zitten. Ik zei ook thuis, ik heb volgens mij iets heel doms gedaan. Ik had moeten gaan. Volgens mij ga ik echt het evenement van mijn leven missen hier zo. En toen gingen ze naar buiten en dan zag je die Ecto's. En GB Max liep er rond. En nou, hoe heet die nou? Die van Fincher. Charles Fincher liep er rond. En ik dacht, verdorie. Ik heb zoiets doms gedaan. Nou, toen uiteindelijk heb ik me daar maar in berust. Van oké, het is zoals het is. Ik ben nu hier en toen was het dus daar nacht en hier dag. Ik denk, oké, kut. Nou, toen komt straks zaterdag. Nou, dan komt nog veel meer moois op af natuurlijk. Dan ga ik nog veel meer dingen zien. En toen begon het eigenlijk bij het ontbijt van Dan Aykroyd. Ik kreeg van David een fotootje. Van dat hij in de rij stond voor het ontbijt. En ik zag allemaal van die partytenten staan. Ja. Yeah. Ik denk, hé, hoezo heb je nou partytenten? En later stuurde hij wat foto's. Of werd dat ook buiten gehouden dan? Nee, want er was helemaal zo'n slang door zo'n door die partytent heen. Zo leek het tenminste. En dan was hij eenmaal binnen in het restaurant. En toen zat hij daar wel. Maar toen kreeg ik al een beetje de indruk dat het echt was van... ze schuiven aan, ze zeggen hoi, doei en ze zijn weer weg. En... later kreeg ik ook wat filmpjes van andere mensen binnen. En dan zag ik hetzelfde gebeuren. Ook bij Dan. Dan Aykroyd kwam aanlopen, gaf een hand. Hey, how are you doing? Where are you from? En hij was weer weg. Het liefste wat je wil, is dat hij gewoon lekker bij je komt zitten. En dat je lekker samen met hun kan gaan eten aan de tafel. Ja, totdat je klaar bent. Ja. Ik heb nergens dat zien gebeuren. Op filmpjes of op foto's. Dat zij echt aan tafel zaten te eten bij mensen. Het was echt rondlopen, groeten. Ik zag Maurice LaMarche de hele tijd lopen. Ik zag Ray Parker Jr. de hele tijd wandelen. En Dan en Ernie. En toen bekroop mij al een beetje het gevoel van... Dit had ik teleurstellend gevonden, weet je wel? Dit had ik heel jammer gevonden. Hoezo Breakfast with Dan Aykroyd? Dat is niet Breakfast with Dan Aykroyd, dat is Breakfast with Dan Aykroyd, who is also in the same room. Weet je wel, hij is gewoon in hetzelfde gebouw, maar hij gaat niet even bij je zitten of zo. Ik vond dat allemaal een beetje vluchtig en ik denk, oké, nou ja, goed, weet je, dat is ook wel misschien niet, misschien heb ik dan een ideaal beeld in mijn hoofd, hè, dat ik het... Maar daar heb je het weer, als je zoveel geld hebt betaald, dan mag je dat toch wel een beetje verwachten. Ja, nou ja, dat lijkt mij hoor. Als ik 1500 euro neertel, dan hoop ik dat Dan Aykroyd gaat zitten. Ja. En dan niet dat hij zegt van, hey, how are you doing, where are you from? Oké, nice, kijk, bye. Kijk, we hoeven niet à la Lady in de Vagebond te gaan eten, maar ik wil in ieder geval even lekker met hem kunnen kletsen, weet je? À la Lady in de Vagebond. Ja. Ik zie nou echt... Laten we eerlijk... Ja, jij ziet het nu voor je, hè? Ja, ik zie jou gewoon met je neus een gehaktballetje naar Dan Aykroyd schuiven. Nee, maar weet je, dat bedoel ik. Dus je hebt er bepaalde verwachtingen bij. En ja. Misschien moest Ghostcore ook maar even... Kijk, ze hebben een fantastisch videootje geplaatst op YouTube. Waarin ze aangeven... die Eric Reich heeft mooi verteld wat we konden verwachten. Ja. Maar
Ik vind wel degene die de kaartjes hebben gekocht. En dan met name de Class 10 kaarten. Hè, dus die hele dure kaarten. Ja. Vind ik dat ze wel de info, de specifieke info moesten krijgen. Wat ze echt konden verwachten. Lijkt mij, ja, hoor. Ja, nou, je zegt het net over die Eric Wright. Maar dat vond ik dus wel heel grappig. Want voor iemand die bij Ghostcore, bij Sony Ghostcore, Ghostbusters werkt. En dus in mijn optiek iemand moet zijn die er verstand van heeft. Kon hij Slavica Jovan, de naam Slavica Jovan, de vrouw die Gozer speelt. Niet goed uitspreken. Niet uitspreken. Dat kreeg hij zijn strot niet uit. Ik denk, hè? Over wie heb je het nou? Het is dat haar foto in beeld kwam toen hij het moest zeggen. Ja. Nou, echt. Oh, jij bedoelt haar? Oh, je bedoelt haar. Oh, die. En dan vraag je natuurlijk, Mark, wie bedoel je dan? Slavica Jovan. Slavica Jovan. Maar... Nou ja, maar weet je, en nou, oké, we hebben dus, we zijn al helemaal op het volgende onderwerp al inmiddels. Dat is wel grappig, maar wij wouden even hebben over de indrukken die wij hadden. Dus we zijn al druk bezig. Ja. En ja, jij geeft het loopt mooie... zoals het loopt, hoor. Kom ja, op. Ja, joh. Maar nee, dat is het leuke ervan. Maar ik had dus echt die... Ik had een beeld in mijn hoofd van, oké, dat is allemaal in van die... je hebt de Sony lot en dan heb je allemaal... van die loodsen of gebouwen. En daar heb je van allerlei dingen te doen. Maar het was allemaal buiten. Voornamelijk buiten, ja. Ja, en... Ik heb een filmpje gezien. Daar loopt degene die loopt dan naar binnen toe. Ja, het beeld is verschrikkelijk slecht. Maar dat komt waarschijnlijk omdat hij een live uitzending had gemaakt op dat moment. Mm-hmm. En hij loopt op een gegeven moment loopt hij naar binnen. En je ziet dat daar een rij is. Waarschijnlijk voor handtekeningen. Mm-hmm. Of een foto op, kan net zo goed. Ik heb geen idee, het beeld is zo slecht dat ik niet kan ontcijferen wat daar zich plaatsvindt. Maar dat is een gangetje of een kamertje, dat loopt in een U-vorm. Dus je loopt aan de ene kant erin en dan kan je via de andere kant kan je eruit. Yeah. En dat is volgens mij maar een oppervlak van, wat zal het zijn? 50 vierkant? Nee, laat ik niet, ietsje groter. 100 vierkante meter, laten we het zo zeggen. Laten we doen. Echt niet groot. Nou, dat is niks. Nou, en verder kwam hij niet. Want even kijken, wat was het? 5 of 10 seconden later liep hij maar weer naar buiten. Want hij kon nergens anders meer naartoe. Dus dan gaat hij weer naar het volgende. Het was gewoon afgesloten daar verder binnen. Wat mij opviel, en daar begon jij ook al over volgens mij. Het gebouw van Ghostcore was dicht. De firehouse. De firehouse. Waar de Ecto 1 voor staat. Ja, dat was dicht. Die was gesloten, ja. Dat heb ik ook gezien. Ja, want even voor de mensen die dat dan misschien geen beeld bij hebben. Dat is het gebouw waar, hè, dus een beetje de firehouse is daarop nagebouwd, zeg maar. Dat lijkt er heel erg op. En binnenin zitten echt allerlei hele leuke snuisteraadjes van Ghostbusters. Van allerlei nieuwe producten, oude dingen, verzamelobjecten enzovoort. Nou, dat memorabele, zeg maar, de originele scripten liggen daar. Ja, memorabilia's en zo, dat soort dingen. De originele filmposters hangen er. Ja, die dingen. En dat zou voor mij dus iets zijn. Om te bekijken. Dat wil ik zien als ik €1500 betaal. Ja. Dat wil ik graag zien. Dus ik En ze hebben daar die koperen paal, weet je wel, die pool slijt. Dus je wil ook echt over die paal kunnen slijten. Ja, je bent even die paal... Ja, dat klinkt... mensen die nu net inschakelen denken, hè, wat hebben ze het over? Maar dat is gewoon de brandweerpaal en niet iets anders. De koperen paal. De koperen paal van de firehouse. Ja, maar mensen kunnen niet inschakelen, want het is niet live. Nee, daarom. Is ook zo. Is ook zo. Jullie luisteren het gewoon lekker zo af. Even kijken. Maar het was inderdaad jammer dat ze dat hebben afgesloten. Maar maak gewoon een uitzondering. Weet je wel, als je kantoortijden gebruik maakt, oké, prima. Maar je organiseert een themafeest gebaseerd op datgene wat zich juist daar plaatsvindt. Ja, gooi het lekker open voor de mensen. Ja, dat zou net zoiets zijn als dat je zegt van... we gaan een Harry Potter feest houden bij het kasteel van Harry Potter, maar het kasteel is dicht. Je moet wel buiten blijven. Ja, je kan alleen Zwijnstein van de buitenkant bekijken. Succes ermee. Oh, Zwijnstein heet dat. Ja, dat weet jij dan weer. Ja, Hogwarts, Zwijnstein. Ja, dat weet ik. maar nee, laten we het gezellig over Star Trek hebben dan. Of Star Wars.
Ja. Nee. Nee, maar ik vond dat heel teleurstellend. En ik ben dan... ook omdat wij best wel als groep best wel vaak beurzen draaien. En ik zie dat daar ook gebeuren. Ben ik dat vandaag ook eens gaan doen met alles wat ik zag van GB FanFest. En dan denk ik, oké, wat is nu echt van Sony, van Ghost Core? En wat is gewoon door fans daar neergezet? Weet je wel? En dus met andere woorden, wat heeft het bedrijf zelf er neergeplant? Behalve dan de sterren. En wat is van de fans? Wat is dankzij de fans daar gekomen? En als ik dan denk van oké, wat door de fans daar allemaal heen gesleept is en heen gebracht is, haal dat eens weg. En wat hou je dan over? Wat hou je dan over? Dat is dus eigenlijk wat ze erin hebben gestopt. En dan kom ik tot de conclusie dat naast een waslijst aan sterren, waarvan ik trouwens een heleboel niet heb gezien. Slavica heb ik niet gezien. Ik heb Robin niet gezien. Ik heb Robin wel gezien op een foto van David. Die heeft die geplaatst. Oké, die was er wel. Ze was er wel. En Jennifer Runyon was er ook wel. Maar ik heb Timothy Cathart niet gezien. Ik heb... die andere. Die Steve, weet je wel. Die andere student die naast Jennifer zit. Ja, die de stroomschokken krijgt. Ja, die stroomschokken krijgt. Die heb ik ook niet gezien. Ik heb Paul Feig. Ik weet dat hij er was. Ik heb zijn panel gezien. Maar ik heb daarnaast maar één iemand met hem op de foto gezien, tot nu toe. En dat is... twee, sorry. Ik heb Andrew met hem op de foto gezien. Die trouwens wel heel tof zo'n answer the second call buttentje aan hem gegeven heeft. Wat ik wel echt wel heel erg gaaf vind. Te gek. Ja, vind ik een prachtig gebaar. Dat vind ik echt een strakke actie van hem. En ik heb deze... Ik vond het trouwens ook mooi dat hij er was. Paul Feig zelf. Ja, ik vond dat heel mooi dat hij er was. Want ik heb die meiden heb ik best wel gemist. Ik denk, volgens mij hadden die meiden er ook gewoon moeten zijn. Ja. Wat denk jij? Hebben ze dat gedaan omdat die meiden niet willen? Of hebben ze dat gedaan om gezeik te voorkomen? Ik denk het laatste. Gezeik te voorkomen, hè? Ja. Ik denk het ook. Maar ik denk iedereen is een beetje... Ik denk dat iedereen wel een goede opvoeding heeft gehad. En als jij een Ghostbuster fan bent, dan heb je respect voor datgene wat Ghostbusters heet. En op het moment dat daar die meiden rondlopen, dan vind ik dat je gewoon hoort te gedragen. Ondanks dat jij, een hater wil ik niet zeggen. Want als jij een hater bent, dan ben je ook geen fan. Rotto, dan is het gewoon klaar ook, weet je. Dan vind je ook geen fan. Ik kan me wel voorstellen dat iemand zegt, ik vond het geen leuke film. Ja, en dat mag je zeggen. Dat mag je zeggen, dat mag je vinden. Maar er zijn dan ook weer van die... Er waren toch doodsbedreigingen en alles. We hebben alles mee. Er is alles voorbij gekomen. Wij hebben, ja. Schandalig. Ja, wij hebben echt in die releaseperiode van Answer the Call in 2016... heb ik echt op een gegeven moment verschillende mensen gewoon geblokkeerd. Dat ik van, joh, dat gaat echt veel te ver. Die gingen zo ver dat echt doodsbedreigingen kwamen naar die meiden toe. Toen. Ja, dat zijn gewoon geen fans. Dat zijn geen fans. Kijk, ik bedoel, ik ken mensen die hem gezien hebben en zeggen, joh, nee, ik vond het geen leuke film. Jennifer Runyon heeft trouwens gereageerd op onze video. Komt nu net binnen trouwens, Dre. Op welke video? Waarschijnlijk de video met de last features erop. Is dat zo? Oh, dat is wel heel gaaf. Oh nee, wacht even. Er staat, iets met Christmas is really early this year. Oh, wat grappig. En dan zie ik Paul... Oh, dus answer the second call. We hebben het er net over gehad. Hoor. We hebben Jennifer nu net op gereageerd. Hé, hartstikke leuk. Ha! Oh, wat gaaf. Dat was leuk om te zien. Oh, kijk. Dat zijn daar doen we het voor. Oh, dat is wel heel tof. Ja, Jennifer was leuk, hè? Echt een leuk. Ja, Jennifer was echt een schat van een vrouw. Dat hebben we echt... Dat was echt die rit naar Offenburg wel waard. Absoluut. Het was een helse rit weliswaar, maar... Zo, echt verschrikkelijk zeg, niet normaal. Oh, wat was dat verschrikkelijk. Maar even terug te komen op die meiden. Het is... En de haters, zeg maar. Ik vind dat je gewoon respect moet hebben als jij daar rondloopt. Ik zou het niet eens durven om die meiden uit te schelden op het moment dat ze voor mijn neus staan. Ik zou het niet Ik ook niet... Nee, ik zou het niet. Ik bedoel, ik heb... En als ik iemand haat en ik weet dat iemand daar naartoe komt, dan ga ik niet eens.
Oké, mensen, sorry voor dat het knip- en plakwerk even. Het ging even niet zoals we hadden gehoopt. Het is ook voor ons de eerste podcast, dus we moesten even kijken. Want ja, Mark en ik zitten niet samen. Hè. Mark zit natuurlijk helemaal aan de andere kant van het land en ik zit hier gewoon lekker. 250 kilometer van jou vandaan. Zo, wat een eind, man. En de verbinding ging even niet zoals het moest. Ik ben even naar beneden gegaan, voor degenen die weten waar ik woon. En ik ben even wat lekker dicht bij de router gaan zitten, hoe heet dat ding? Waardoor ik nu een betere verbinding heb, hopen we. Maar goed, we waren dus gebleven bij Answer the Call. Hè, dat die meiden dus niet aanwezig zijn op de Sony Lot de afgelopen weekend. Daar waren ze niet te zien. En ik hoorde wel een aantal zeggen van ja, maar het is ook echt een Ghostbusters 1 feest natuurlijk. Nou, oké, maar er liepen ook acteurs rond van Ghostbusters 2. Er liepen stemacteurs rond van Ghostbusters, van Real Ghostbusters. En mensen die bijvoorbeeld aan andere projecten met Ghostbusters hadden gewerkt. Dus ik denk, oké, dat gaat niet helemaal. Nou citeer ik Jason Reitman. Jason Reitman heeft dit evenement genoemd als een love letter naar Ghostbusters 1. Dat is de 1984 versie. Oké. Terwijl ik persoonlijk ook vind dat alles bij elkaar, gewoon alles op één hoop. Ik vind dat daar inderdaad ook de Real Ghostbusters bij horen. Extreme Ghostbusters. De IDW's waren er ook. Dan Shunning en Eric Burnham. Ja, die waren er ook. Ja, ik vind het een beetje jammer. Maar ik denk dat Sony inderdaad op safe heeft gespeeld. En gezegd heeft. De enige die er niet waren, dat waren inderdaad de meiden van Answer the Call. En de secretaresse van Ghost Core in dat kantoortje daar. Van dat brandweerkazernetje. Ja, en die poster. Die paaldanser. Die had er gewoon moeten zitten. Nee, maar Annie Potts die zat er, was er ook niet trouwens. Annie Potts, nee. Die was er niet, Janine. Die hebben ze niet gehad. Die hadden ze. Maar goed, als jij nou eens heel eerlijk terugkijkt. We hebben nu dan beelden gezien. En we hebben allerlei nieuwtjes gehad vanuit GB Fanfest. Heb jij nou zoiets dat je zegt van ik heb iets gemist? Als ik ben gegaan en ik kom thuis. En het thuisfront zou aan mij vragen, Mark, hoe heb je het gehad? Dan zeg ik, leuk, maar ik had veel meer verwacht. Ja, dat zal denk ik ook mijn antwoord zijn. Ik denk dat ik ook zoiets had gehad van, nou, dit had ook wel voor de helft van het geld georganiseerd kunnen worden. Waren er een keer zoveel mensen gekomen, ja. En dat je je geld er ook uit gaat. Ja, het is misschien een beetje gevaarlijk om te zeggen, maar... Ze hebben natuurlijk dat verlies gedraaid op die laatste film. Ja. Zou dat het zijn dat ze dit hebben gedaan om het een beetje... Om de val een beetje op te vangen? Of het gat te vullen? Geld te verdienen? Ja, ik weet niet of dat zo werkt, joh. Het zou best kunnen. Ik vind ook eigenlijk niet dat we er überhaupt over na mogen denken. Het is georganiseerd en ik vind wel dat we het verdiend hebben. Een fanfest. Ja. Want bijna elke franchise heeft er wel één. Friday the 13th, Jaws Fest, vind ik heel erg gaaf. Ja, ik ook, ja. Hè, dus dat... Ik vind het dan wel heel jammer dat... dat het altijd in Amerika moet zijn. Dat het nooit een keer hier... We proberen het hier wel. Nou, wij hebben het als Dutch Division twee keer geprobeerd. Een fandag vorig jaar en dan de European Expo. Die was dan wel niet van einde ons. Van de maand, ja. Ja, die was over 14 dagen geweest. Het was wel niet van ons, maar het was wel... Met ons. Met ons. En dan, ja, dan merk je toch dat daar geen ruimte voor is. Dat het niet van de grond komt. Dat mensen het geen kaarten kopen. En dan het besef wat je eigenlijk had kunnen hebben. Nadat je het afgelopen weekend hebt gezien wat er in Los Angeles is geweest. Nou, ik bedoel, zet die twee naast elkaar. En volgens mij heb je gewoon hetzelfde. Ik moet dan gaan graven en ik hoop nog niet dat ik dingen zeg die ik niet had mogen zeggen. Ja, maar Bill zou komen. Die, dan heb ik het niet over Murray, maar over die... Billy Bryan. Juist, de puppeteer van Stay Puft. Ja, Billy Bryan, Bobby Shelby zouden we hebben. Jim Fay. De jogger, de ghost jogger en de Scolari brother is dat. Ja, en de andere Scolari brother. Waren beide Scolari brothers? We hadden Mark Wilson, zeg ik dat goed? Die Slimer speelt, de puppeteer van Slimer. De puppeteer van Slimer, niet de sculptor. Niet de,
Niet diegene die Slimer gemaakt heeft, toch? Wel? Nee, volgens mij niet. Nee. Nou, dat, ik ben het ook, okay, moet heel eerlijk zeggen, het is me ook een beetje weggezakt. En Robin Shelby hadden we, dat was de eerste. Dus dat was gewoon echt kick-ass. En als ik dan zie hoe ze dat daar op hebben gelost met bloembakken en... het keuken, ja, in Lisse. In principe had dat over 2 weken in Lisse. In Lisse. Dan was het een 1-op-1 evenement geweest. Dat ja, kan Verrek, dat is de fanfest deel 2. Nee, maar als ze dat met partytenten en bloembakken en heel veel fans hadden opgelost. Want dat was ook het idee van de European Expo. Van nou, laat zoveel mogelijk fans komen en die het mooi aan laten kleden. Dan is het echt by the fans, for the fans. Ja. Ja. Dat, Respect voor de groepen die er waren. Hè? Dus, de Arizona Ghostbusters. Ja, Arizona. Die hebben echt een fantastische stand neergezet. Arizona heeft heel mooi gedaan. Jouw Terrador kwam nog voorbij, hè? Mijn Terrador kwam, ja, wat ik zag. Ja, ze hadden een screen, hadden ze er staan. Ja, ja. De mensen die het niet gezien hebben. Hun Ecto stond daar. Er stond een tafel met props. Ze hadden een Ecto Containment Unit hadden ze erbij. En vervolgens een soort schoenenkast of een Billy boekenkast. Vol met elektronische apparaten. Die ze van een electronics store die failliet was gegaan konden overnemen. En daar stond een Amiga beeldscherm, toch? Ja, daar hadden ze een DVD-speler op aangesloten. En ik weet nog goed dat ik voor David van de Geisterjäger moest ik een... die wilde heel graag zo'n image, of tenminste een footage hebben van de Terror Dog. En dan in zo'n heat vision gebeuren. Dus heat vision. Maar nee. Dat zou hij... Alleen hij had geen Terror Dog. Dus, en ik heb hier die van Chronicle heb ik hier zo. Dus ik had met mijn camera had ik eventjes van links naar rechts en weer links en weer naar rechts. Dus zeg maar die scène naspelen waarin Vince Clortho, Rick Moranis dus, moet gaan uitleggen waar die vandaan komt en hoe die, waarvoor die op de aarde is. En dat had ik dus nagefilmd en doorgestuurd. En dan kom je dat toch daar tegen en dan denk ik van, even goed kijken. Ik denk, nou, dit is precies wat ik gefilmd heb. En dit is precies hoe... Ik weet niet hoe het uit... Kijk, dus, iedereen kan het gefilmd hebben. Maar ik had bepaalde herkenningspunten. Ik denk van, dit heb ik gefilmd. Nou, dan is dat toch wel geinig om te zien. Dat was wel leuk om te zien. Dus eigenlijk kunnen we zeggen dat jouw Terror Dog... Daar is geweest. Ja, jouw Terror Dog is daar gewoon geweest. Nou, ik kijk nu naar hem. Ik ben nu al jaloers op hem. Nee, jij was wel op FanFest. Maar als jij nou... Oké, we hebben dus nu FanFest. Ik denk dat we wel het grootste deel van de activiteiten wel hebben gezien online. Wat zeg jij nou van... Oké, dat was voor mij wel het nieuws... of het hoogtepunt van GB FanFest... van wat ik daar gehoord heb of gezien heb. Het nieuws. Het eerste grote nieuws was eigenlijk de bevestiging dat Bill Murray het script had gelezen. Daar kreeg ik kippenvel van. Maar echt het allermooiste, ja, dat waren de lost features. De scènes en de nooit eerder vertoonde beelden van Ghostbusters 84. Al die extra alternate takes. Fantastisch. Zeg ik dat nog goed? Determining? Nou, die hebben ze volgens mij... zat dat er ook tussen? Ik heb bijvoorbeeld die beelden gezien van de hotelmanager. Dat hij de rekening krijgt van Rick Moranis. Dat hij dan zei van... I came, I saw, I came again. Juist. En yeah. he came back. En weer terug. En weer, ja, dat stukje. Ah, dat vond ik, and we make our own gas. Ja, nerve gas. We don't steal. We don't steal nerve gas. If we need it, we make it ourselves. Dat was inderdaad. Dat was voor mij de kerst op de taart. Dat was tijdens dat panel van Jason en Ivan. Vader en zoon. Ja. Wat ik daar zo prachtig mooi aan vond, dat ik ook echt zelf... Hij brak, Ivan. Ivan kreeg het even te zwaar. He, als, voor de mensen die het willen zien, het staat in verschillende versies op internet. Maar op het einde van dat panel, dan vertelt Ivan even over zijn ervaringen met van Ghostbusters. En de eerste jaren van dat ze daar dus waren. En dat ze eigenlijk al vrij ervaren waren. En toen op een gegeven moment zei hij van,
we waren nog zo jong. En toen sloeg hij even stil. Hij keek Jason aan en werd heel emotioneel. En Jason gaat dan staan en zegt van, geef niks pap. En hij geeft hem een dikke knuffel en iedereen begint te klappen. Ja. En toen moest ik echt even denken, shamig. Ja, even slikken, kippenvel. Ik dacht toen, ja, dat is heel stom. Ik kijk nu al 35 jaar Ghostbusters. Maar dat was echt de eerste keer dat ik me besefte van, dankjewel man. Ja. zonder hem hadden we niks. Had ik het niet gehad, dan had ik nu, dan was ik waarschijnlijk... Want Ivan is degene geweest die naar Mr. Sony is gegaan, om een budget heeft moeten vragen en nog niet eens een script had. Nee. Hij zegt, dit is wat ik wil gaan maken. Ik heb daar $13 miljoen voor nodig. En hij had nog niet eens een script. Nee. En het wel krijgen, hè, die 30 miljoen. Ja, als je dan kijkt, want dat hebben als je dan, waar hij dan, nee, wat hij, Ivan Reitman dan, in principe gemaakt heeft van dat ontzettende dikke script, dat ontzettende uitgebreide verhaal van Dan Aykroyd, dat hij alles eruit geplukt heeft wat niet gebruikt kon worden, ja, wat te duur zou zijn, onmogelijk te filmen zou zijn. En ja, dat hij daar dan dit uit heeft weten te distilleren en te maken. Ja, ja. En dat zegt Jason op een gegeven moment tegen zijn pa, hè? Van, en je bent de meest fantastische verhalen verteller die ik me maar kan bedenken. Ja. Ja, dat was echt wel mooi. Ja, dat zijn voor mijzelf, wat was het mooiste moment? Ja, wat jij net zei, dat vond ik wel heel tof. En wat ik heel gaaf vond, ook dat heb je eigenlijk al gezegd, hè, dat Bill Murray heeft het script gelezen en dat dus eigenlijk bevestigd is dat de oude cast voor de nieuwe film Ghostbusters 2020 weer op de lijst staat. Dat vond ik wel heel tof. Ja. Maar dat wisten we eigenlijk al een beetje. Dat gerucht ging al wat langer en nu heb je het al nu bevestigd. Dat is wel heel fijn. Vorige week was het inderdaad al, in het nieuws. Ja, Sigourney Weaver had het al een keer laten ontvallen. Ja. Volgens mij, die had dat al genoemd. En dat maar ja, Bill, weet je het nooit. Hij is net het weer. Weet je? De ene keer zegt hij dit en de andere keer zegt hij dat. Ja. En de enige die daar echt duidelijkheid over kon geven, dat is Jason. En dat heeft hij zaterdag gedaan. Dat heeft hij gedaan. En dan speaking of which, dat is misschien wel een leuk bruggetje. We hebben het nu over Bill Murray. En dan kan ik dan, wat ik dan zelf heel tof vond om te horen op GB FanFest. En we hebben het even over Ghostbusters. En dan hebben we natuurlijk over Ghostbusters, de videogame. Waar Bill Murray ook zijn stem aan heeft geleend. En waar hij ook niet zoveel zin in had volgens mij toen. Want als je de dialogen soms hoort, dan kun je echt merken dat hij... Ja, daar zat niet echt zijn feeling in. Maar Ghostbusters, de videogame, krijgt dus een digital re-release voor PlayStation 4, Xbox... Is het Xbox One? Xbox One is het nou toch, ja? Xbox One, ja. Ja, en voor de PC. Dus het hele spel... En? Ja. Nintendo Switch. Oh ja, Nintendo Switch. Is ook zo, die krijgt... Oh ja, cool. Oh ja, echt dom eigenlijk. Ja, ik heb dat niet. Ik heb ook niet zo heel veel met Nintendo meer. Ik had dat vroeger wel heel erg. Vond Nintendo altijd super gaaf. En alles wat ik had voor spelcomputers was altijd Nintendo's geweest. En op een gegeven moment, na de Nintendo 64, ben ik afgehaakt. En toen vond ik het niet zo leuk meer. Maar goed, die videogame krijgt dus een complete remaster. Ik denk dat dat gewoon inhoudt dat die gewoon voor HD-televisies helemaal... Ja, HD, betere graphics, betere kleur. Ja, dus dat is sowieso wat ook. En wat natuurlijk super vet is, en wat de vraag is, wat iedereen had toen het werd aangekondigd, komt daar die multiplayer, komt die weer terug? En ja, die komt terug. Dat is dus bevestigd op GB FanFest van Ghostbusters, de videogame, krijgt een re-release en de multiplayer komt terug. Dus dat houdt in... Fantastisch. Dat op het moment dat wij straks dat spel hebben, ja, dat dat waarschijnlijk mijn ADV-dagen gaat kosten en hoogstwaarschijnlijk een goede verstandhouding met het thuisfront. Maar ja, dat wordt gamen. Dat wordt echt weer even ouderwets. Ja. Het is die multiplayer die is gestopt voordat we elkaar leerden kennen. Ja, ik wou net vragen. Heb jij veel die multiplayer online gedaan? Nee. Zal ik heel eerlijk zeggen, ik was er niet goed in. Nou, ik ook niet. ik eindigde altijd laatste van de vier. Ja, ik ook. Dat vond ik het ergste, want
Wat je dus nu hebt met PlayStation Plus en met Xbox zal het ook hebben. Ja, Xbox Live, die had het, die heeft nog. Dat was het hele frustrerende van de PlayStation-spelers. En dan Ghostbusters-fans natuurlijk. Xbox die heeft tot op heden nog steeds de multiplayer met Xbox Live. Ja, omdat het betaald is. Ja, het is een betaalde functie. Dus ja, moet je er gebruik van kunnen blijven kunnen maken. Ja, en voor de PlayStation 3 was die gratis. En ik weet nog dat ik net toen ik het eigenlijk een beetje begon te ontdekken. En toen kwam ik erachter van, oh wacht even, er zijn ook gidsen op internet en op YouTube. Die laten zien wat je moet doen, wat de objectives zijn. Toen ik er wat handiger in werd. En dat is echt serieus, een week of zo. En toen kreeg ik al de melding van, oké, het gaat vanaf volgende week. En ook echt heel plotseling. Het is afgelopen. Volgende week is stoppen het we ermee. Is het niet meer? Echt iets van, hè? Wat? Hoezo? En ik weet nog goed dat ik toen dat nieuws kwam. En ja, dat praat ik echt over 2010, 2011 of zo. Ik denk 10 hoor. Ja, ik weet nog goed. Ik was beheerder van de Ghostbusters Hives. We hadden Hives natuurlijk allemaal. En ik was beheerder van de Ghostbusters Hives. Ja. En ik weet nog dat ik dat bericht van het einde van de multiplayer van Ghostbusters op PlayStation 3, dat stopte, dat had ik nog gedeeld op Hives. Kun je nagaan? Hives, oh god. Hives, ja. Dat is lang geleden, hè? Zo, dan moet ik echt graven, hoor. Echt graven. Ja. Ja, door Hives ben ik bij Ghostbusters Dutch Division terechtgekomen, hè? Is dat zo? Ja, want Hives die stopte ermee. Nou, en op dat moment een kat in de nauw maar rare sprongen. Dus Facebook was het enige wat overbleef. Ja, en MySpace had ik dan ook nog. Maar MySpace, dat, ja, kansloos. Daar heb ik nu nog steeds geen verstand van. En dat, maar dat, ja, Facebook was op dat moment het. Dus ja, iedereen stapte over. En ik ook. En was op dat moment was er een Nederlands clubje. En daar zat ik toen tussen. En dat zijn wij nu. Dat zijn wij geworden. Ja. Dus zodoende, nou, dat is een geweldige geschiedenis wat ik dan. Zo zeg, nou, iedereen die weet nu in één keer weer van het. Van, iedereen die is nu vanavond weer helemaal nostalgisch en gaat kijken wat ze nog van Hives weten. En, de glitterplaatjes. De glitterplaatje, de glitterplaatje. Ik heb je gekrabbeld. En dan, oh, even kijken, op Facebook had je, vind ik leuk. En dit is, wat respect toch? Op respect, Hives? Ja, respect. Respect, jezus. Oh, god, oh, wat erg. Maar vooral dat krabbelen, dat kan ik nog heel erg herinneren. Oh, ja. Echt glitterplaatjes. Echt glitterplaatjes. Oh, god. Oké. Okay. Ja, nee, ik las het op een of andere. Voor mij was ik al modern en had ik al Facebook. Of ook misschien ook wel niet. Maar in ieder geval, ik wist dat het stopte. Nee, op GBFans. Op GBFans las ik het. Van het stopt. Oh nee, hè. Net nu ik het een beetje leuk begin te vinden. En ik snap wat ik moet doen. En nu stopt het gewoon. En dat vond ik zo klote. En nu, ja kijk, nu komt het terug. En nu heb je, iedereen heeft PlayStation Plus. Of iedereen die online PlayStation speelt, heeft PlayStation Plus. Dus ja, ze kunnen niet zeggen van, een spel met een online functie bieden we niet meer aan. Ghostbusters heeft het wel. En heeft altijd die online functie gehad. Dus ja, nu moeten ze het wel. En wat ook super tof is, wat ik echt heel nieuwsgierig naar ben op dit moment. Ze schijnen dus extra features in te bouwen. Dus niet alleen wat wij al kennen van de multiplayer, voor zover we dat gespeeld hebben. Ja. Maar ook nieuwe dingen staan erbij. Nieuwe modes, volgens mij ook die nieuwe levels. Want ik weet dat. Oh, ik hoop het zo. Ik hoop het echt. En dan bedoel jij de rooftop en de Van Horn. De Van Horn en de schijnt. Ja, de Gozerian Temple en de Van Horn, ja. Ja. Ja, als ze dat erin gooien, joh, echt awesome. Dat zou geweldig zijn. En ik hoop stiekem. Het is eigenlijk een beetje tegen beter weten in. Ik hoop dat ze een beetje customization doen voor je Ghostbuster. Dat zou heel tof zijn. Dat je je eigen character kan maken. Ja, dat zou ik super. Het gaat dan helaas ten koste van de rookie. Maar ik vind dat de rookie er ook gewoon. Ik vind dat je de rookie moet wel kunnen blijven kiezen. Maar ja. als jij liever hebt dat jij gewoon als een own character. Hè, hoe gaaf zou het zijn als je gewoon je character lijkend op jou, weet je wel. Dat je dan heb je dat natuurlijk veel liever. Ja, ik zou dat. Dat vond ik dus een van de leuke dingen al aan de. Welke versie was dat nou? De Nintendo Wii?
Wie, ja. Ja. Kon je switchen naar een meisje, inderdaad. Een jongen of een meisje. Dat was wat meer dan dat je op de PlayStation had. Ja. Dat was wel heel tof. Maar goed, dat was voor mij echt wel... Wat ik mij ook trouwens kan herinneren met de eerste versie 2009... is dat de Sony-spelers, hè, dus de PlayStation-spelers... die kregen het spel eerder dan de Xbox-players en de PC-players. Ja, en dat had volgens mij weer te maken met rechten, met Atari en met... Ja, is ook zo. Ja, wij PlayStation-spelers kregen hem volgens mij een maand of twee maanden eerder, dat spel. Weet jij nog dat spel bijna gecanceld is? Ja, het is dat Atari het gered heeft. Atari heeft het toen gered. Volgens mij was het Sierra die in de problemen... Het was Sierra Entertainment volgens mij. En die hebben hem toen... Of zeg ik het nou precies andersom? Maar in ieder geval de een ging... Die wou het niet meer of die ging kapot. En de andere heeft het overgenomen toen. Ja. En dat was... dat was onze buitendeur. Maar dat en, was, toen heeft, en toen heeft Sony gezegd... Nee, wacht even. Sony is weer een aparte partij. Je hebt Atari en je hebt Sony. En Sony heeft gezegd van... Atari, je doet maar wat je wil. Maar wij brengen het als eerste op de markt. Wat je daarna doet, moet jij weten. Maar wij brengen het als eerste op de markt. Nou, Sony is PlayStation. PlayStation is Sony. Dus wie kreeg het eerst? PlayStation. Ja. Dat was het verhaal. Ja, want op een gegeven moment werd het ook aangekondigd al. Van hè, de Ghostbusters game krijgt een remaster... En toen zeiden ze van, voor de Xbox. En al de PlayStation spelers helemaal, dat kan niet. Ik had echt zoiets van, joh, denk je nou echt dat Sony hun eigen melkkoe weg gaan geven aan Microsoft? Ik denk het dus niet, hè. Dus nooit. Ik hoop het. Ik hoop dat het niet een digital release alleen wordt, maar ook echt gewoon... Gewoon een disc. Een disc. En misschien nog een special edition. Oh, ja, we kunnen weer lekker dromen. Oh. Mooi, hè? Oh, mooi. Het enige nadeel wel van deze multiplayer is dat die pas... je krijgt het spel. Hè, het spel komt op een gegeven moment uit op moment A. En pas iets van een week of wat later is de multiplayer er. En op zich is dat niet zo heel gek. Want wij spelen allebei ook Friday the 13th. Of tenminste, dat hebben we gespeeld. En daar was het ook zo, dat de single-player modus in dit geval veel later was dan de rest. Ja. Dus op zich is dat niet zo raar. En is ook niet zo vervelend. Dan kun je gewoon even lekker spelen. En, ik vind het wel onwijs tof. Ik heb alleen geen release-datum gehoord op Fanfest. Nee, nee, dat had nee, ik eigenlijk wel verwacht. Nee. Ja, hebben ze het niet gegeven, hoor. Hebben ze niet gegeven, een release. Nee, nee. Had ik wel verwacht. Maar goed, dat is... Ja. Het feit dat hij komt, is al mooi. Ja, ik ben al... Ja, toen ik het las, dacht ik al van... Yes, dit is gewoon zo gaaf. En ik had echt wel even... Ja, ik had echt zoiets van... Oké. Hij komt uit en ik had dan lekker weer gamen. En als dan Jan ook die online functie weer krijgt. Dus ja, daar was ik gewoon heel blij mee. Dat was echt voor mij wel heel groot nieuws. Ja, en verder, wat hebben we op FanFest gezien? Ja, nieuwe schoenen, wat nieuwe merchandise. Ja. Die K-Swiss schoenen, die waren daar. Hele mooie schoenen trouwens. Ja, ik vind ze wel cool. In de thema's Stay Puft en Slimer, hè? Ja, Stay Puft en Slimer. Ik vind die Slimer schoenen wel heel grappig. Die vond ik echt wel heel erg leuk. Die K-Swiss. Maar ja, die waren ook doorzichtig, hè? Tenminste, het is een soort transparant groen met een roze tong. Dus als je die tong zo uitschuift, dan is het ook echt alsof hij zijn tong uitsteekt. Ja, ik vind ze wel tof. Alleen, ik heb altijd weer zoiets van... Daar moeten wij volgens mij weer heel veel moeite voor doen om dat hier te krijgen. Ja. Of heel simpel, maar heel duur. Hè? De simpele weg is altijd eBay, maar dan betaal je drie keer zoveel. Ja, dat bedoel ik. En ik denk, nee, ik denk niet dat ik dat ga doen. Ik denk dat ik dan wel ga voor... Ik heb gekeken op de K-Swiss site, maar daar zie je wel Ghostbusters voorbij komen, maar daar zie je weer niet hoe je dat kan bestellen. En dat is volgens mij alleen de aankondiging geweest of zo. Of, ik heb geen idee. Maar zijn ze officieel al uit dan? Want je kon ze alleen Nee. Nee, je kon ze alleen daar nog halen. Ik denk ook dat de reden is dat je ze nu niet kon bestellen, hoor. Dat ze alleen de aankondiging hebben gedaan van de schoen. Ik denk dat het is geweest. Dat je daardoor geen link kreeg van bestellen of weet ik veel. Ja, maar een pre-order had je toch wel kunnen...
Nou ja, ik weet het niet, misschien. Ik heb geen idee. Ik heb er overheen gekeken waarschijnlijk. Ja. Maakt ook verder niet uit. Ze komen er. Ze komen er wel. Ik vind ze fantastisch. En ja, ik heb natuurlijk die Nookie schoenen heb ik hier staan. En ik vind dat die twee paar, die Stay Puft en die Slimer daar ook gewoon tussen horen te staan. Ja, die heb ik gewoon niet meer. Die heb ik toen al laten gaan. Maar ik vond die dingen zo prijzig toen. Dat ik dacht dat is wel goed. Maar volgens mij is Nookie sowieso al een beetje een duur merk op zich. Volgens mij is dat al een dure schoen op zich hoor. Ja. Maar goed, ik heb ze toen niet gedaan. En ik ben wel genegen om dan van, oké, die K-Swiss. Ik vond ze gewoon zo'n heel mooie schoen om te kijken. Of om te zien bedoel ik. Dat ik die wel ga doen. Ik denk dat ik die wel doe. En ja, we verder. Sieraden. Sieraden, ja. Veel sieraden. Ja, ik weet dat merk eventjes niet uit mijn hoofd. Volgens mij Meeble, Xibbel. Nee, geen Siebel, maar... Ghostbusters sieraden. Dat is gewoon een... Ghostbusters sieraden, dat is het handig. Het is gewoon Ghostbusters. Zo heet dat gewoon, maar, Ghostbusters. Een mooie ketting met het Ghostbusters logo. Je had een kettingje met Gatekeeper plaatje erop. Ja. Volgens mij de Library Ghost heb ik erop gezien. En dan in de vorm van een ring. En ook de No Ghost logo in de vorm van een ring. Fantastische vriendschapsring trouwens. Dankjewel André. Alsjeblieft. Graag gedaan. Je weet het toch? Maar ik Maar ja, daar heb je het weer. Best prijzig. Maar dat komt ook. Er zitten volgens mij ook. Er zitten vol met briljantjes en zo. En dat. Het is natuurlijk echt zilver. Ja, zoals... Is ook nooit een keertje goud of zo. Nee, gelukkig niet. Dan werd het alleen maar goedkoper van. Hey, ik vind het wel leuk, maar dat zijn dan niet echt dingen waarvan ik zeg van, oh, daar ga ik achteraan. Dat zal en moet ik hebben. Als ik er tegenaan loop en ik vind het, dan denk ik, oké, cool. Ja. Maar dat zijn niet dingen dat ik zeg van, oké, totdat die... Ja, ik snap wat je bedoelt. Totdat ze hier thuis zijn, wordt er hier niet gegeten of geslapen. Ja. Nee, ik zou hetzelfde hebben. Als ik het tegen zou komen, dan zou ik er zeker naar gaan kijken. En dan zou ik even zeker gaan kijken wat ik nog in mijn portemonnee over heb. En dan, dan wel. Maar het is inderdaad niet dat ik het specifiek ga opzoeken. En dat zou ik met die K-Swiss dan weer wel doen. Ja, maar dat is ook eenmalig. Maar als je dan weer over een hele lijn hebt van, het is sieraden, het zijn armbandjes, kettingen, weet ik het allemaal wat. Ja, nou jongen, en tel maar af hoor. Ja. En dat gaat echt heel veel geld kosten. Kijk, die K-Swiss is een eenmalig iets en dan ben je klaar. Ja. Dat vind ik dan toch nog weer anders. Ja. Ja, en dan... Weet je wat ik leuk vond om te zien? Ja? Die van de Chronicles, die Real Ghostbusters statues. Ja, wou net zeggen. Dat vond ik wel heel tof. Die waren te gek. Dat waren echt te gek. Alleen toen we het erover hadden, besefte ik mij dat inderdaad die maatschappij is die hele dure beelden ook maakt. Van de Terror Dog. Ze hebben inderdaad die Terror Dog waar we het net over hadden, die hebben ze gemaakt. Ze hebben voor Jurassic Park heel veel gemaakt, om maar te noemen die wandelende stok met die mug erin. Ja. Het Night Goggles, die Tim zeg maar in die tijdens de T-Rex scene. Oh god, dat gaat geld kosten. Nou, kijk, maar dat vind ik, ja, ik hoop aan de ene kant dat dingen zijn die gewoon één per keer, weet je wel. Dus dan Ray, dan Peter, dan Egon, dan Winston. Of Winston mag ook wel een keer als eerste. Ja. En dan gewoon bijvoorbeeld één keer per twee maanden of drie maanden of zo, weet je wel. Dat je even kunt bijtanken en dan haal je de volgende. Als ze slim zijn, en dat heeft Hollywood Collectibles heel slim gedaan. Dat heeft ze gewoon per stuk verkocht voor één en dezelfde prijs. Ja. En ik denk, als je dat nu met z'n vieren bij elkaar in één keer zou moeten verkopen... Ik weet niet hoor, maar dan kan je volgens mij twee keer naar GB Fanfest. Ja. Maar dat hebben ze heel slim gedaan, want anders kopen ze het niet. En nu kopen ze het wel. En nu kunnen ze in principe elke prijs vragen die ze willen vragen. Ja, ja, maar net als bij die Blitzways. Die Blitzways, die vier jongens van Blitzways, die figuren. Ja. Die zijn, je hebt ze, volgens mij kun je ze loskopen. Voor 2,75, ja. €2,75. Je kunt ze
Je hebt zo'n de Doctors Pack. Dat is dan Peter Ray en Egon. Geen Winston. Weer Winston. Weer. Maar die Doctors Pack die is bijna net zo duur als de 4-pack. Waar ze dus alle vier in zitten. Waar Slimer in zit. Waar die uithangbord en die police line in zit. Dus dat is slimme marketing. Want je verkoopt gewoon alles in één keer. Het is ietsje duurder, maar je verkoopt het gewoon wel. En dan heb je weer, wat we in het begin ook al zeiden, het duurste pakket is onder de streep vaak het goedkoopste, omdat je het meeste krijgt. Ja. Het meeste waar voor je geld krijgt. Dus die Chronicles vond ik ook inderdaad wel heel vet. Goed lijkend. Ik heb ook gelijk, want ik dacht, het was eerst de vraag hoe groot zouden ze worden, maar ik heb nu gezien, ze zijn net zo groot als die beelden, die statues van de Hollywood Collectibles. Joh. Ja. Nee. Heb je die afbeelding niet gezien? Ik heb eentje gezien. Als we dadelijk afsluiten, laat ik je een foto zien. Zo, ik heb wel één afbeelding gezien van iemand die zijn hand er tegenaan hield. Dus, heb ik eigenlijk niet. Ja. Heb je hem nu voor je? Nee, ik heb wel één afbeelding gezien, nu je het zegt. Van iemand die... Alle vier staan ze op tafel. Ja? En dan zie je de verkoper, laat ik maar de promotor noemen. Die zit daar dan achter op een stoel. En daar kan je precies aan opmaken hoe groot ze zijn. Nou, volgens mij zijn ze net zo groot als die Hollywood Collectibles. En dan even voor de luisteraars. Die Hollywood Collectibles die is volgens mij, nou, ik kijk er nu naar, een centimetertje of 40, 50 zo. Zoiets. Dus dat is best wel een hoog, groot dingetje hoor. Ja. Ja, dus fantastisch. En als je dan ziet hoe goed ze lijken. En waarschijnlijk hoe ongelooflijk breekbaar ze zullen zijn. ik weet dan nu al dat ik dus... Maar ja, het eerste waar ik dan altijd gelijk naar kijk, dat is Ray. Kijk, Peter is sowieso altijd wel gaaf. En vooral voor de Real Ghostbusters. Egon is heel erg gaaf. Yeah. Maar ik kijk... laatst zei jij dat heel erg mooi. Die Diamond Select. Ray is gewoon een dikkertje, weet je. En met die Diamond Select is hij dat helemaal niet. En ik heb er later nog naar zitten kijken en je hebt echt gelijk. Het is echt een hele... Slanke. Het is net alsof hij op dieet is geweest. Of, ja. Ja, ik weet wel dat hij later... ziek is of zo, ik heb geen idee. Maar het is... Later werd hij het wel. Ik weet wel dat hij later in de serie magerder werd. Omdat dat zo wenselijk was. Dat zat op een van die dvd's. Ja. Maar hebben ze bij deze dus niet gedaan. Hè? Dus dit is de race in principe gewoon... Lekker stevig. Ja, en dat was voor mij ook de reden om altijd Ray heel tof te vinden. Want niet al die Ghostbusters waren broodmager. Dat was ook een wat stevigere Ghostbuster. En dat vond ik echt wel heel tof. Ja. En dat vind ik dus wel jammer dat ze dat inderdaad met die Diamond Select Line niet hebben gedaan. Maar als Chronicles dat wel weer doet, ja, het zijn ook statues in plaats van action figures. Dus dat zit ook weer een wereld van verschillen in natuurlijk. Niet alle helden hebben een sixpack, hè? Sixpack. Nee, gelukkig niet. Nee, allemaal. En maar volgens mij, ja? Als we dat allemaal bij elkaar optellen, is dat volgens mij datgene wat ze hebben aangeboden. Het zijn die schoenen, het zijn die sieraden en het zijn die Real Ghostbusters statues. En voor de rest waren er eigenlijk alleen maar fangroepen. Ja, ik heb wat comic artists gezien. Er waren wat stemacteurs van andere tekenfilmseries heb ik gezien. Volgens mij was het de stem van April O'Neil van de Teenage Mutant Ninja Turtles. Oh ja? Die was daar. Om handtekeningen. Wat, volgens mij was zij dan ook de stem van Janine, lijkt mij dan. Of niet? Of April O'Neil. Ja. Van de tekenfilm. Die Laura bedoel je? Laura... Ja, volgens mij was zij zowel de stem als van April O'Neil als Janine Melnitz van Ghostbusters. Ja, oké. Okay. Ja. En later ze vervangen. Nou weet je, nu hadden we beter ons huiswerk moeten doen. Want we zijn al anderhalf uur aan het praten. Dus echt hè. Zo. Gaat goed hè. En we hebben nog zoveel onderwerpen. Ja joh, maar we gaan het niet te lang maken. Ik denk dat je wel anderhalf uur het vervolgens moet stoppen. Want het wordt echt veel te lang. Ja, natuurlijk. Ik zat echt zo te denken van dit wordt hem niet. Maar weet je wat? Wat we gaan doen, misschien is dat wel het. Misschien sluiten we hem wel gewoon zo af. We hebben het eigenlijk over GB Fanfest gehad. We hebben best wel heel veel dingen besproken. Dus ik zou zeggen. Ik denk dat we moeten opbouwen naar een volgende episode. En dat we dan gewoon. Weer andere dingen pakken. We hebben zoveel te vertellen eigenlijk. Te vertellen. Als ik nu even mijn lijstje erbij pak. Als je ziet wat we allemaal. Kijk,
dit een soort checklist gemaakt, wat we eventueel allemaal wilden bespreken. Maar we hebben eigenlijk ons GB Fanfest, dat was eigenlijk het onderwerp voor vanavond. Heeft eigenlijk wat onderwerp. Maar eigenlijk wat er allemaal nog bij moest komen. Zo zeg. Nou ja, dan hebben we nog wat voor de volgende keer. Ja, dan zou ik willen zeggen van, luisteraars, als je dit hoort en jullie vinden dit leuk, laat het even weten. Hè, van, goh, leuk dat jullie dit doen. Of natuurlijk kun je ook zeggen, oh, alsjeblieft, houd hem op. Vooral like en subscribe. Luister dan gewoon niet. Maar als je nog dingen hebt van, hey, yo, Ghostbusters, dit willen we wel eens weten. Dit lijkt ons wel een leuke vraag. Je kan ons altijd vinden op Facebook. Je kunt ons vinden op Instagram. Ghostbusters Dust Division bij de gevallen. Je kunt ons ook mailen als je wilt naar info@gbdd@gmail.com. Ja, we zijn nog niet zo professioneel dat we het helemaal ingedekt hebben. We zijn nog info@gbdd@gmail.com. Stel je vraag. Zet er ook even bij natuurlijk wie je bent. Het is misschien wel altijd wel leuk om even te aanvullen. Let daarbij natuurlijk als je screen names hebt of wat zo, dat het niet te vulgair of te schuin is. Luister ook kinderen mee, tenminste, dat neem ik aan. En dan wie weet behandelen wij jouw vraag in een eventueel volgende aflevering van de Ghostbusters Dust Division podcast. We hebben nog geen hele flitsende naam, maar misschien komt dat ooit nog. Misschien weten mensen een leuk logootje voor ons te verzinnen. Nou, we hebben een prachtig logo, dat hoeft niet. Nee, dat is... Oh, maar niet speciaal voor de podcast of zo. Nee, joh, ja, misschien. Misschien wel leuk. Ik wou het dan eigenlijk wel af gaan sluiten, denk ik dan. Okay. Ja, het enige wat we dan nog even willen melden is natuurlijk de mededeling, of de vervelende mededeling, waar ik achter kwam vandaag eigenlijk pas, toen ik wou gaan kijken, is dat de Real Ghostbusters niet meer op Netflix staat. En dat vond ik best wel heel balen. Oh my god. Ja, nou ja. Hoe hebben ze dat kunnen doen? Ja, ik snap het ook niet, maar ze hebben het gedaan. Goed, dan houdt het in dat ik dus nu weer gewoon op DVD en Blu-ray moet gaan kijken. Dat is ook op zich ook prima. Maar ja, goed. Voor de Netflix-kijkers houdt het op. Voor de Netflix-kijkers houdt het Mag op. Mag ik nog even één ding zeggen? Tuurlijk. Eén ding. Nou. Over GB Fanfest. Toe. Meneer, wie dat ook georganiseerd heeft. Hè? Ja. Dus, laat ik zeggen Sony. Waarom hebben ze geen één dingetje... uit respect voor het overlijden van Harold Ramis gedaan. Nee, ja, weet ik niet. Ik heb niks van Harold voorbij zien komen, inderdaad, ja. En dan heb ik het eigenlijk ook niet eens over de organisatie, want dat hoeft ook niet. Maar de fans onderling hadden het ook kunnen doen. Ja, zijn dochter was er, toch? Zijn dochter was er, ja. Maar dat hebben ze daar iets speciaals mee gedaan? Er is inderdaad een panel geweest waarin ze haar boek heeft gepromoot en over haar vader kon praten. Maar er is niet echt volgens mij een echte aandacht op de main stage of ergens dergelijks. Ik heb dat compleet gemist. Vind ik jammer. Ja, ja, nou, het zegt. Ja, ik ook. Ik heb het niet gezien. Ik heb het niet gezien. Ja, dat wilde ik nog even zeggen. Nou, jongens, voor volgend jaar... GB Fanfest wordt dan gehouden in Hogeveen, in Drenthe, Emmen. In Drenthe, in Nederland bedoel ik. Iets anders, iets ander kaliber. Maar wel weer met partytenten en bloembakken. Ja. Ik vond het in ieder geval een hele leuke eerste uitzending. Mag ik dat ook even zeggen? Ja, dat mag je zeggen. En ik vond het zelf ook heel grappig. Jammer dat we even tegen een klein technisch probleem aanliepen. Maar dat is opgelost. Ik hoop niet dat de luisteraars daar al te veel van mee hebben gekregen. En zo, ja, sorry jongens. Allereerst, alle begin is moeilijk. We leren en hopelijk tot een volgende keer dan maar. Dag fans. Ghostbusters fans en tot een eventueel volgende keer. Tot de volgende keer. Doei.